We hebben een heus luistercijferkanon in ons midden. En gelukkig werkt hij al 12,5 jaar bij ons, bij L1. Pieter Kiewiet. Tij en Marij die hebben alweer een onderscheiding ontvangen. Daarom zijn ze vanmiddag ook bij ons te gast. En de vastelovensvierder van het jaar 2010, althans een van de 10 kandidaten... die stelt zich ook vandaag weer in dit programma aan u voor. Goedemiddag, Riks. Je moest eens kijken. Ik zal dat even voor de mensen toe in beeld halen. Want, Tij en Marij, dit is de kerstverse van afgelopen zondag. Nee, je onderscheiding van Tij en Marij, de pannenkletser. Wanneer kreeg je dit, Marij? Als het ik verdienstelijk is gemaakt voor de cultuur, voor het uitdragen van vastelovensliedjes van cultuur in die 9 deur, maar ook de boete. Ja. Tenminste, zo omschreef vastelovensvereniging de Beerpiep dat. Nou, Marij heeft het mooie bord gekregen. Altijd handig om toe zijn helbordje op te serveren. Dit heeft iets anders gekregen, Tij. Dit moest het doen met een medaille. Ik merk nu dat het bord op dit moment beter uit kan. Want we kregen dadelijk te eten. Dus ik zie me niet zo eind de helbord. Wiel het beursjes bezig. Maar als mannelijk lid van de duo heb ik deze prachtige onderscheiding gekregen. En dit is de bedoeling zoals we het vroeger al met voetballen. De Bisschopsbeker heb ik goed gewonnen. Dan kwamen we elke week een keer bij iemand op de showmantel te staan. Zo gaan we dat ook doen. We wisselen het elke week aan. Ik draag het niet. Volgens mij is er nog geen overeenstemming over. Zien ze er eigenlijk niet te laat mee dan in Tegelen? Want ik zou zeggen van de Christian eerst de pannenkletser en daarna de gouden narrekap. Want daar heb je, dat is de opperonderscheiding. Die heb je in 2001 al gehad. Zien ze dan, of was de pannenkletser er toen nog niet? Jawel, de pannenkletser, dit was de 30ste uitreiking. Dus dit is toch al een hele tijd. Nee, god, er komt een bepaald moment dat een club mensen de gemeente feiteren met een onderscheiding. En wij zien relatief jonge gouden narrekapdragers, dat klopt. Ja, dat klopt. Ja. Als het lijstje van Pierre Knoops en Beppie en Chef Diederen duw uitgeslopen nog eens, zien we eigenlijk relatief jong de gouden narrekap gekregen. Ja. Maar dat is niet zo belangrijk wanneer ze krijgt. Als ze een keer krijgt, is dat altijd leuk. Ja, wat fijn is dat ze de zoveel jaar iets krijgt. Want dat helpt hem wel de schwung erin. Dat is toch altijd weer een stimulans om ermee door te gaan. En... Is dit een sollicitatie voor sorry, nee, dat was niet de bedoeling. Maar nou draait je al zo lang mee, hè? Je ziet recordhouder met ik geloof 14 opeenvolgende LVK-finale plekken. In 92 was je al tweede. Met de sterrenwals. Ja, in 93 gewonnen met een late. Je hebt wel dit jaar ingezonden. Halve finale gehaald. Ja. Is dat dan een teleurstelling als de finale niet doorgaat? Of wie is dat tegenwoordig met Och? Je hebt al zoveel meegemaakt. Is dat dan nog een teleurstelling, Marij? Nee. Ja, zeg tegen maar. Misschien is het niet eerlijk naar die mensen toe die al ingezonden hebben en die echt uit de boot gevallen zien. Maar het is zo dat het voor Tij en Marij altijd leuk is om op een beun te staan worden. Nou, ook bij het LVK. Maar als het niet is, ja, dan hoeven we er niet echt om te treuren. Want we hebben ons optredens toch wel. En misschien moeten we dat ook veel beter overlaten. Moeten we niet meer insturen. Maar Jantje van den Bekker op de hoog en Pietje van de Slechter, dat laten doen. Ja. Toch? Maar het is een ontzettend leuk hutje op trouwens. Nou, dank je wel. Ik ben helemaal afgeleid. Vroeg voor dich nog, Tij, want je gaat vandaag een liedje voor ons zingen. Ja. Wie had dat precies? Iedere dag een beetje meer. Vanaf nu gaat het iedere dag een beetje meer vasteloven weer. En laten we het maar houden bij dat iedere dag een beetje meer. Oh, ik dacht dat iedere dag een beetje meer over mijn drankgedrag met de vastelovend ging. Nee, iedere dag een beetje meer. Ik begin altijd met 1 pilskuur, dames en heren toe. Dus maak ook geen zorgen. Geen god voor ons zingen. Drink nog even een slukje, even snel. Je hebt de microfoons gewet waar die liggen. Doris ons theatertje. Dames en heren, graag uw aandacht voor Tij en Marij met iedere dag een beetje meer. 7 dagen van iedere week, zodat ik die naam moet spreken. Smelt ik van verlangen. Dag en nacht druim ik al licht, zo ongelogen fijn van dich. Ik hou van dich. Het duurt met ieder dag een beetje meer. Mijn heren met dat geeft vandaag alweer te kier. Het wilt ik overal en altijd aan u zien. Dan zit het rozen leeg, ik ben zo blij. Het duurt met ieder dag een beetje meer.
Ik wil dich nooit meer kwijt, nog niet voor een keer. Ik weer al duizelig, als ik maar denk aan dich. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Ja la la, ja la la la, la la, ja la la la, la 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 la. Ieder uurke zonder dich is niks gedaan en ozelig. Ik ga zo van verlangen. Geen minuut en geen seconde vergeet ik wie mijn hart ik vond. Dit is mijn zoon. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Mijn hart dat geeft vandaag alweer te keer. Het wilt ik overal en altijd aan mijn zie. Dan zit het rozenleef, ik ben zo blij. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Ik wil dich nooit meer kwijt, nog niet voor een keer. Ik weer al duizelig, als ik maar denk aan dich. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Mijn heren hart, dat geeft vandaag alweer te keer. Het wilt ik overal en altijd aan mijn zie. Dan zit het rozenleef, ik ben zo blij. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Ik wil dich nooit meer kwijt, nog niet voor een keer. Ik weer al duizelig, als ik maar denk aan dich. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Ik weer al duizelig, als ik maar denk aan dich. Dat wordt met iedere dag een beetje meer. Hey! Dankjewel. Tije Marij met iedere dag een beetje meer. Het wordt hier in de keuken ook met een minuut een beetje meer. Er komt steeds meer op het bord. Als het goed is wel. Alles onder controle, Wiel. Ima. Ik twijfel er geen seconde aan. De prachtige citroencaviar, die leert er al op. De zeekool, volgens mij, hè? Dat is zeker, ja. Met de hand van Boeddha. De boeddhahand. De Boeddha-hand. En doen we dan lekker... Nogmaals, dames en heren, als u denkt van ik begrijp er, ik kan er geen apenkool van maken. Dit kunt u allemaal terugvinden op onze internetsite via l1.nl. Programma Goedemiddag Limburg. Daar staat het complete recept op en ook hoe u het zelf moet klaarmaken. Dat komt dus rechtstreeks van de Halle van Parijs, Bas. De helbot? Nee, de groente. De groente. De Rangie in Parijs, de vershallen. De bekende vershallen in Parijs. Ja. En het leuke is dat die lui, de kijkers, kennen eigenlijk als het ware de ijzerhalte verkupt als het ware ook in de particulier. Dus normaal komen er niet aan. Maar daar kunnen ze dus terecht voor dit soort Juist. spullen. Het lijkt allemaal heel exclusief, maar als u een beetje uw best doet, dan kunt u het vinden. En dan kunt u die smaken thuis ook eens een keer proberen. Ik zou zeggen, Tij en Marij, Pieter. Schuif aan de bar. De confetti is dus... Thee, alsjeblieft. Lekker. Dankjewel. Hè. Ja, dit doe ik stij dat we ik met een broertje naar huis toe sturen. Nou, dan is het moment aangebroken. Je mag alle drie tegelijk beginnen. Ja, want het testpanel vandaag. Zeg maar, is het niet verkeerde bord? Er moest toch dat pannenkletsel worden, of niet? Nee, dat is aan de moer te hangen, hè. Oh. Nee, die mag niet in de vaatwasser, Tij. Want dan helpt ze twee pannenkletsels weer. Lekker. Morgen weer? Dat is de laatste keer in 12,5 jaar dat we Pieter Kiewit in dit programma uitnodigen. Dat is lekker. Zoeren eraan dik lekker. Ja? U hoort het fruit ook alweer? Het is een heel lekkere geur. De Hand of Buddha, Tij. Heerlijk. De hand of Boeddha? Ja. Ik moet toch zeggen dat ik liever met mijn eigen hand heb dan deze hand. Ik vind het een beetje een ongelukkige hand. Nou ja, de kan wel Hank, zeggen. moet ik zeggen. De kan wel zeggen als ze toeskomt van ik heb Boeddha in hand Ja, hier inderdaad. vandaag. Ja, Lekker. dat kan niet iedereen zeggen. Nou, dit is aan te bevelen, hè? Ja? Ja. Oké. Lekker, heel. Dit is heerlijk. Zelfs dit, heb je dit geproefd, hè?
En mager, hè, jongens. Dus je we kunnen rustig door. Hier komt ze niet vandaan. Dames en heren, morgen is dit programma er weer. Dan hebben we Gaston Jacobs. Die komt een welsje zingen. We gaan het hebben over babykamers. Natuurlijk is er weer een vasteloosveerder van het Jor die zich aan u voorstelt. En Bas Lenoir komt koken. Dus het is passie voor Italië morgen. Ik zie u graag morgen weer. Haiwa. Smakelijk.